Zeeuwen moeten niet zo zeuren over extra elektriciteitsmasten als er straks 2 nieuwe kerncentrales bijkomen, zegt deze deskundige. We zullen tot misschien wel een verdrie- of verviervoudiging van het totale elektriciteitsnet in Nederland moeten komen. Dat moet in alle streken van Nederland, dus ook in Zeeland. En verder in deze Zeeland nu. Celstraf voor veroorzaken van dodelijk ongeluk. En Zeeuwen treffen boksers uit binnen- en buitenland. Goedenavond. De eerste nieuwe kerncentrale is echt nog niet klaar in 2035 zoals het kabinet wil. En hoogspanningsmasten zijn onvermijdelijk en daar moet Zeeland ook niet over klagen. Dat zegt energie-expert Wim Turkenburg. Geen hoogspanningsmasten erbij is een van de voorwaarden die de gemeente Borselen en haar inwoners stellen aan nieuwe kerncentrales. Maar die voorwaarden zijn volgens Turkenburg kansloos. 100 inwoners van de gemeente Borselen hebben samen de Borselse voorwaarden opgesteld, waarin ze eisen stellen die volgens hen nodig zijn als er grote nieuwe energieprojecten, zoals bijvoorbeeld nieuwe kerncentrales bijkomen in hun gemeente. Die voorwaarden worden volgende week aan demissionair minister Jette aangeboden. Tegelijk met de voorwaarden die de provincie heeft opgesteld. Als je kijkt naar de voorwaarden die de provincie heeft gesteld, een stuk of 5, ja, die hebben eerlijk gezegd niet zoveel om het lijf. Dus daar is heel makkelijk aan te voldoen, of er kan een mooi verhaal terugkomen van wij doen ons best en we zullen daar naar streven, een beetje in die geest. Die voorwaarden van de gemeente Borselen zijn veel harder, veel strenger, veel ingrijpender, maar daardoor ook veel moeilijker op een aantal punten te realiseren. In de voorwaarden staan 39 eisen, zoals het tegengaan van overlast van bouwverkeer, financiële compensatie en geen nieuwe hoogspanningsmasten. Vooral dat laatste punt weegt zwaar. Al snapt Turkenburg niet per se waarom. Ik vind het ook een beetje vreemd dat men dit eist. Voor een deel kan het, hè? Dus, en waar het kan moet je het doen. Maar we zullen tot misschien wel een verdrie- of verviervoudiging van het totale elektriciteitsnet in Nederland moeten komen. Dat moet in alle streken van Nederland, dus ook in Zeeland. En waarom zou je dan in Zeeland alles onder de grond willen doen? De insteek van de regering is dat de eerste nieuwe kerncentrale in 2035 draait. De tweede moet 2 jaar later werken, in 2037. Ik denk dat is kansloos, echt kansloos. In mijn visie draaien ze op zijn vroegst in 2040. Als je kijkt naar de ervaringen in Finland, in Frankrijk, in Engeland, Hinkley Point, dan zie je dat het gewoon heel veel tijd kost. Al deze voorbeelden hebben tijdens de bouw minimaal tussen 5 en 10 jaar vertraging opgelopen. Een ander nadeel is volgens Turkenburg dat Nederland weinig weet van de bouw van een kerncentrale. We hebben een groot gebrek aan kennis, nucleaire kennis in Nederland. We hebben geen industrie, nucleaire centrale bouwindustrie. Dus dat hebben we in Nederland niet of nauwelijks. Dus het moet allemaal invliegen vanuit het buitenland. Er zullen vooral veel buitenlanders hier naartoe komen om die centrales dan neer te zetten. De 3 bedrijven die in de race zijn om de eventuele kerncentrales in Borselen te bouwen, komen uit de Verenigde Staten, Zuid-Korea en Frankrijk. De rechtbank heeft een 28-jarige man uit Oudorf veroordeeld tot 10 maanden cel, waarvan 4 voorwaardelijk voor het veroorzaken van een dodelijk ongeluk op de Brouwersdam. De man botste 1,5 jaar geleden bij de Brouwersdam frontaal op de auto van een 32-jarige vrouw die daarbij om het leven kwam. Volgens de man was hij op de verkeerde weghelft terechtgekomen omdat hij in slaap was gevallen. Maar volgens de rechtbank heeft hij roekeloos gereden omdat getuigen hem verschillende keren al gevaarlijk hadden zien inhalen. Naast de celstraf heeft de rechtbank ook bepaald dat de man zijn rijbewijs moet inleveren voor de komende 3 jaar. Een 64-jarige vrachtwagenchauffeur uit Bulgarije is vannacht zwaar mishandeld op de parkeerplaats van een restaurant in Vlissingen-Oost. Er zijn 2 verdachten aangehouden, een man uit Gelderland en een man uit Brabant. Deze 2 waren volgens de politie flink onder invloed van alcohol. Wat de aanleiding voor de mishandeling was, is nog niet duidelijk. Een collega-chauffeur vond het slachtoffer gewond op straat en belde 112. Nu de Isaac Beekman Academie in Capelle definitief dichtgaat, worden de leerlingen verdeeld over 4 verschillende scholen. Het Goesse Lyceum en het Ostrea Lyceum, ook in Goes, het Pieter Zeeman Lyceum in Zierikzee en eindexamenleerlingen gaan naar het volwassenenonderwijs.
Gisteravond hebben de leerlingen te horen gekregen naar welke school zij zelf gaan. En ondanks veel protesten van leerlingen en ouders moet het Isaac Beekman dus sluiten. Want volgens de onderwijsinspectie waren er te weinig leerlingen en was ook de kwaliteit van het onderwijs niet voldoende. Kickboksorganisatie Enfusion houdt morgenavond een vechtsportgala in Goes. In het Omnium nemen de beste Zeeuwse kickboxers het op tegen tegenstanders uit binnen- en buitenland. En verslaggever Ton Druppers die is op dit moment al in Goes. Ja, Ton, is het Omnium al omgetoverd tot een kickboxwalhalla? Het Omnium in Goes wordt op dit moment klaargemaakt voor het kickboxgala van Enfusion. Kickboxers uit binnen- en buitenland nemen het morgenavond in deze ring tegen elkaar op. En men verwacht dat er ongeveer 1500 mensen zullen komen die dat kickboxgala gaan aanschouwen. Want Zeeland loopt warm voor de kickboxsport. Dat merken ook kickboxscholen uit onze provincie, zoals bijvoorbeeld Gorilla Gym uit Vlissingen. Links, rechts, hoek en dan rechts low kick. Bij ons is het begonnen met een heel klein aantal leden. En uiteindelijk zijn we gegroeid tot 250 tot 300 leden alleen voor kickboksen. Gorilla Gym in Vlissingen is een van de Zeeuwse kickboxscholen die merkt dat de sport steeds populairder wordt in onze provincie. In Zeeland is het gegroeid door de jongens die op de top staan. Net als bijvoorbeeld Luc Verheij heeft een toptalent, Tian de Vries. Veel mensen vinden dat interessant. Toch dromen lang niet alle leden ervan om ooit in de ring te staan. Kickboksen wordt steeds meer gezien als de ideale manier om stoom af te blazen. We hebben jeugd, we hebben volwassenen, we hebben huisvrouwen, we hebben fanatieken. Van iedereen, van alles is er wat. Kickboksen is natuurlijk een heel goede sport voor je hele lichaam. Je bent 1 uur bezig en je bent helemaal aan het knallen. Het is niet alleen maar natuurlijk lichamelijk, fysiek. Het is ook voor heel veel mensen een uitlaatklep. Ja, niet alleen in Vlissingen, maar in de hele provincie merken kickboxscholen dat de sport aan populariteit wint in de provincie. Is dat nou, Edwin van Os, CEO van Enfusion, ook de reden dat jullie zijn neergestreken in Zeeland? Ja, iedereen is heel enthousiast. Net bij de weging ook. De reacties zijn echt de mensen zijn heel blij. Vinden het leuk dat we hier een keer wat doen. Zeggen eindelijk wat bij ons in de buurt. En ik ben echt blij met mijn beslissing die ik heb genomen om hier het een keer te gaan proberen. Ja, dan is Tian de Vries denk ik uit Borselen afkomstig en hij wordt gezien als een toptalent. Misschien wel de grote publiekstrekker voor morgenavond. Zie jij dat ook zo? Ja, zeker weten. Tian is echt een grote publiekstrekker, een heel groot talent. Zit nu een jaar bij Enfusion, doet het heel erg goed. Ongeslagen status, meestal op knockout. En het unieke morgen is dat ze allebei wereldkampioen zijn in een verschillende gewichtklassen. En de winnaar neemt morgen 2 belts mee naar huis. Dus dat is zelfs voor Enfusion een heel unieke situatie. Ja, een unieke situatie dus voor Enfusion, maar ook voor Zeeland. Want voor het eerst hier in het Omnium een vechtsportgala. En dat belooft een mooi feestje te worden. Want naast Tian de Vries komen er nog 2 goede Zeeuwse vechters in actie. Dat zijn Robbie Kaptein uit Zierikzee en Mohamed Hamadi uit Vlissingen. Een mooi Zeeuws feestje dus hier morgenavond in het Omnium in Goes. Ton Druppers, dank je wel. Ja, morgenavond dus het kickboxgala van Enfusion in het Omnium in Goes. Die beelden die zijn zondag vanaf 6:10 te zien in het nieuwe Omroep Zeeland Sport. Bij een controle op vakantiepark Marina Beach in Hoek van de Oostappengroep van Peter Gillis is opnieuw geconstateerd dat er mensen vast wonen in de vakantiewoningen. Dat meldt de gemeente Terneuzen. Het gaat om 8 adressen op het park. Terneuzen ligt al langer in de clinch met Peter Gillis, omdat de gemeente wil dat er alleen vakantiegangers op Marina Beach verblijven. Permanente bewoning door bijvoorbeeld arbeidsmigranten zorgde eerder al voor overlast op het park. Terneuzen dreigde daarom al met grote boetes voor de Oostappengroep. Het sluizencomplex in Terneuzen is vanaf vanavond het hele weekend gesloten voor het meeste verkeer. Het complex wordt, zoals u weet, verbreed en vergroot. De bouw daarvan is al een hele tijd bezig. En nu krijgen de nieuwe wegen op het complex een laagje asfalt. Voetgangers, fietsen en ook OV-bussen kunnen wel over de sluizen, maar voor auto's en vrachtwagens is er een omleidingsroute via de Sluiskeeltunnel en de Sluiskeelbrug. Het is wel de laatste keer dat het nieuwe sluizencomplex dicht moet voor werkzaamheden voor de officiële opening en dat is in oktober. Ja, zometeen het weerbericht nog, maar als we het dan toch over dat weer hebben, hè, de vele regen van de afgelopen tijd levert problemen op voor Zeeuwse boeren. Die staan te trappelen om hun gewassen in de grond te stoppen, maar door al die regen lukt dat gewoon niet.
Deze tractor is brandschoon, maar had al lang onder de modder moeten zitten. Net als deze aardappelen die al gepoot hadden moeten zijn. Het is eigenlijk nog geen week achter elkaar droog geweest. En dat hebben we toch eigenlijk nodig om eigenlijk onze voorjaarswerkzaamheden te kunnen gaan doen. En doordat de gewassen te laat de grond ingaan, hebben ze minder lang de tijd om te groeien. Dat kan enerzijds zorgen voor wat minder opbrengst, maar anderzijds zie je ook dat je kwaliteitsproblemen kan krijgen. Vorig jaar rond deze tijd was het ook te nat, maar de zomer weer te droog. Volgens Ten Kate is er steeds vaker sprake van extreem weer. Ja, dat zorgt er toch voor dat je als boer moet dealen met die spanning, zeg maar, die er is. Hè. Dus uiteindelijk is het van we zullen gewoon ons geduld moeten hebben, maar dat wordt wel aardig op de proef gesteld. Want ook hij kan niet wachten om het land op te gaan, maar daar heeft hij wel een droge week voor nodig. Ja, en komt die droge week eraan. Vandaag zagen we nog wat regenbuien, waar we het net over hadden, zoals hier in Goes. De temperaturen schommelden vandaag in Zeeland rond de 15, 16 graden. En dat is een opmaat naar een heerlijke zaterdag. Want temperaturen morgen op verschillende plekken in Zeeland komen dan dik boven de 20 graden uit. Maar behalve warme lucht komt er ook een lading Sahara-stof onze kant op. En dat is dan te zien op auto's en tuinstoelen. Vanaf zondag, ja, toch helaas, gaat het weer regenen. En kijk voor meer Zeeuws nieuws op onze site en op onze app. Lees daar bijvoorbeeld over oldtimers in Zeeland. De gemeente Hulst telt de meeste eigenaren van deze klassieke auto's, gevolgd door bijvoorbeeld Veren en Middelburg. En tot zover deze Zeeland Nu. Morgen ben ik weer bij u terug met een nieuwe Zeeland Nu, dan ook weer met het weekoverzicht. Ik wens u alvast een fijn weekend en heel graag tot morgen.